Dit is het boek wat ik meeneem op vakantie dit jaar. De Jacht op El Chapo. Geschreven door Andrew Hogan en Douglas Century. Twee schrijvers, waarvan er één een oud DEA-rechercheur is, die geïnfiltreerd heeft in het miljarden drugsnetwerk, het Mexicaanse drugsnetwerk van El Chapo. De man die we natuurlijk kennen van zijn spectaculaire ontsnappingen. En dit jaar neem ik het mee naar New York. Ik zit dan in een hotel, een klein dakterrasje. En dan ben ik op twee manieren helemaal weg. Ik ben natuurlijk helemaal in het boek en ik ben in het buitenland. Ik kan niet wachten. Ik vind het zo'n spannend verhaal. Een waar gebeurd verhaal. De Jacht op El Chapo. Narcos 2.0.